hebben een nieuwe batterij op visite. Een beetje uit de buurt. We zien, ja ik. Maar jij niet zeggen dat we met meer lezen. Maar ja, ik dacht ik ga alleen naar Utrecht. Ik heb het leuks gevonden. Het is een hotel. Het is echt een schitterend kamerkerel, zeg ik het zelf. Ik ga nu even rondleiden. Kom uit! Kom uit! Dit is de keuken. Vul maar de keuken even. Chic hè. En zoals je niet verwachten, maar ja. We hebben zelfs een ijskast. Beer. Natuurlijk ook erg belangrijk. En anders kwam ik niet. Ik moet beer hebben, want anders kwam ik ergens anders. Dan kies Shink. En ja. Nee, normaal. Kom mee, kom mee. Koffieke. Koffieke. Oh, gelijk ja. Ik ben een Dolce Gusto. Heel lekker. Goeie kwalitatieve koffie. Water koken. Ook erg belangrijk. Dat is eigenlijk het enige wat ik kan koken. Water. Even serieus, ik het niet overal. Maar we kennen zelfs op onze eigen kamer. Of ik ben alleen. Ik ben ganz alleen gekomen. Ik kan gewoon koken. Eetje bakje, ken hij allemaal. Een beetje. Lekker beeld, lekker beeld. Dus wel iedere dag even kennen. Wel even proberen wie het ligt. Jawel! En dan hebben we, nadat we het bed hebben gehad, is het natuurlijk ook erg belangrijk dat ze zich een schoolkind wassen en poepen en ja, kom met. Dus erg knus, maar wel erg schoon. Erg schoon. De wc, gaan zuiver, geen sporen, geen remsporen, geen postzegels. De douche, spiegeltje met leeg. Dingen van Rituals. Rituals ruikt altijd erg lekker. En dit vind ik wel even schoon, dat moet ik even laten zien. Dit is dus eigenlijk een douchecabine. Deze moet openklappen. Ik zal hem even laten zien. Hossa, hey, ja, erg schoon. Ik ben erg gesproken. Ik moet eigenlijk even kijken naar die steen heen, hè. Die steen. Prachtig, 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 is toch prachtig, die steen. Oh, nee, film die steen nu. Ja. Wil je nog gaan vertellen? Ik ben ergens op geattendeerd tot ik het vergeten ben. Ik ga het even laten zien, blijf staan, blijf staan. Blijf staan, dit is vet, dit is vet. Ja. Ja. Had ze plat. Bier. De Oude Gracht van Utrecht. Prachtig. Ja, als jij het over moet vertellen, dan is het sowieso dat het uit is. Wat zie je saus? Dat hoef je eigenlijk niet te zeggen. Vuil water. Hier en daar een brugje. Prachtig. Ach, prachtig ja. Oh. Ja, hier hebben ze natuurlijk een ander soort winkels dan bij ons. Ze hebben hier om alles gedaan. Zelfs
lui die voor een anusbleking willen gewoon. Die hebben zo, die kunnen ja leuk gewoon en dan krijgen ze gewoon wat ze nodig hebben. Ik zei ook een fiets huren. Zien als genoeg. Aan de reling van de gracht. Een betonsje gaan metnemen en dan kunnen ze er gerne goed kiezen. Het maakt eigenlijk niet zoveel uit wie niet tot ze hem terugbrengt. Dat is een fijn systeem. En vee hebben we natuurlijk de Miro. En zie hebben we hoofdkapperijen. Het is ongeveer hetzelfde. Alleen misschien ja, gaat zieker, maar scheelt niet veel, laten we eerlijk zijn. Ik kwam uit de zijn naar me toe en ja, ik weet niet, ik kost zich als niet. En hij zei van ja, ik mag het eigenlijk niet doorvertellen, maar een goede vriend van mij die werkt bij de FBI. Ik zeg ja, oké, ja, ik zag toen van ja, ik mag het eigenlijk ook niet zeggen, maar een goede vriend van mij, die werkt bij de CNA. Dus ja, ik zag niet zo goed in wat daar zo bijzonder aan was. De Dom. Doe slecht. Normaal ben ik wel beter met mijn ballen, maar ja. En dan denk je, dit is een bassin, maar dat is niet zo hè. We zien in de grachten van Utrecht, is het niet schoon. Wederom, zie je dat het veel met gemaakt. Het heet allemaal veel met gemaakt. Prachtig, prachtig.